We gaan praten met Geert Lageveen en Leopold Witte... en natuurlijk ook met de andere mensen hier aan tafel... die er in meer of mindere mate mee te maken hebben. Breaking the News, want het is een voorstelling die jullie geschreven hebben. Die gaat over de relaties die er allemaal zijn... voor zover ze zichtbaar zijn, maar vooral ook voor zover ze onzichtbaar zijn... tussen verschillende partijen. Bijvoorbeeld aan een talkshowtafel als deze. Waar zijn jullie allemaal geweest ter voorbereiding? Welke programma's? Buitenhof, Nationaal. We zijn bij Frits op zijn redactie geweest. We zijn hier geweest. We zijn hier geweest. Journaal. Ja. Maar we zijn ook... het enige programma waar we... WNL heeft ons gevraagd, kom alsjeblieft ook bij ons. Dat hebben we helaas door tijdgebrek lukte dat niet, want we moesten gaan schrijven. Pauwnieuws was het enige programma waar we heel erg veel moeite voor hebben gedaan om daar binnen te komen. Omdat dat is toch echt een ander soort programma. En die proberen echt voorbij de afspraken vooraf te gaan. En de filmpjes kennen we allemaal, dus dat vonden we fascinerend. En we begrijpen ook wel waarom ze zulke soort programma's maken. Maar we hebben ons best gedaan, getwitterd, ge-sms'd, gemaild, maar gesloten deuren. Helaas. Wat was jullie... Maar goed, we zijn ook bij dat is ook, wat vonden we eigenlijk ook wel fascinerend, bij Nieuwsport geweest, op het plein, meegelopen met lobbyisten. Wat wilden jullie weten? Wat was jullie nieuwsgierigheid? Nou, wij hebben hiervoor een voorstelling gemaakt, Kamp Holland, over de missie in Oeroesgan. En daar hebben we natuurlijk, daar zijn we veel met politici en journalisten ook in contact geweest. En daar hebben we ook een buitengewoon leuke ontmoeting gehad met Maxime Verhagen. Misschien wel leuk om te vertellen. Ja. Wij zagen dus, wij waren daar als theatermakers. Hij was het aan het schrijven. Hem even voor je weg. Nou ja, hij kan ook leuk ik geef hem zo aan je terug. En we zaten daar in een dubbelpresentatie hebben zij. Zo'n 1-2'tje, dat doen jullie toch ook zo? Ja, en nu ga ik. Oh ja. Nee, wij zaten daar in dat hele stoffige kamp. En op een gegeven moment zou er een persconferentie komen, want minister Verhagen die kwam aan. En die werd er rondgeleid. En we zaten op een gegeven moment, wij gingen daar ook bij zitten, we deden ook even alsof we journalisten waren. Maar Maxime Verhagen die kwam niet